Wie in Massenhoven een brood of een stukje vlees wilde, kende nog maar één adres. Deze zaak aan de Liersebaan, een bakkerij en een beenhouwerij samen. Maar die is nu plots failliet gegaan. En dat is voor zowat alle Massenhovenaren bijzonder vervelend. Zeer vervelend. Ja, de bakker dicht, de beenhouwer dicht. Moeten allemaal een zand overrijden. In Wiesel is er ook niks, dus er is niks in de buurt. Voor mij is dat verschrikkelijk. En voor veel oude mensen die hier wonen in Massenhoven, want hier is anders. Ja, je moet wel naar de Aldi, maar dat is niet hetzelfde als vers brood. Hè. Vers brood is toch altijd een vers vlees. Ik vind het echt, voor mij is het echt een ramp. Massenhoven is nu een dorp zonder bakker en zonder beenhouwer. Zonder brood, zonder vlees dus. En zo'n dorp zal je in Vlaanderen toch niet al te vaak tegenkomen. Een dorp zonder bakker of slagerij, dat is eigenaardig. Dat is gelijk als een café zonder been, hè. Dat is ook niet lekker. Dus ja, spijtig genoeg voor ons allemaal hier natuurlijk. Hè. Wat kunnen we eraan doen? Niks. Niks. Er zullen nog veel mensen zijn, maar er komen nog mensen met zo van die kerkers met motorken op om hun boodschappen te doen. Maar ja, nu moeten die al bijna naar zand over. Dat is echt... Ik weet niet hoe ze dat gaan oplossen. Ik weet het echt niet. In Massenhoven hopen ze nu dat hier toch snel nieuwe uitwaters komen.